Hoi, ik ben Tom Lassing, betrokken burger in de gemeente Best. Ik ga het hebben over ASML. ASML is in het landelijke nieuws geweest, gaat zichzelf verdubbelen de komende jaren en wil 20.000 arbeidsplaatsen erbij. En ik ga je laten zien op de plattegrond van de gemeente Best waar dat gaat zijn, want dit is wel belangrijk voor de gemeente Best. We gaan even naar de plattegrond. We zien hier de gemeente Best. Waar gaat ASML heen? ASML gaat hierheen. Dat is ook een stukje gemeente Best. Dit zal, en misschien zelfs ook een stukje hier, gaat ASML 20.000 arbeidsplaatsen creëren. Dat betekent dus mensen die daar gaan werken, die hebben ook een gezin in veel gevallen. Dus dat betekent alleen al ASML, raad er maar vanuit, 40.000 mensen moeten erbij komen in de regio. Dan hebben we het nog niet over de toeleveringsbedrijven die ook gaan groeien. Het kan wel zijn dat er misschien wel 70.000 arbeidsplaatsen bij komen. Dat betekent 140.000 meer mensen. Als je dat hier gaat creëren, is het dan niet verstandig om dan ook dicht bij bevolking te huisvesten? Ja, en dan is de vraag, waar ga je dat doen? We zien hier de gemeente Best. Ongeveer, grofweg een kwart van onze gemeente is al helemaal bebouwd, dat is de bebouwde kom. Maar er zijn nog plekjes, ook buiten Best, die nog interessant zijn. Nou, we zien hier een mooi bosgebied, dat zou ik zo laten. We zien hier de Vleut, het buitengebied. Ja, dat zou een mogelijkheid kunnen zijn. We zien hier allemaal natuurgebieden, zou ik niet doen. We zien hier natuurlijk ook Aarlen steeds dikker bevolkt worden. Steeds meer huizen, er wordt natuurlijk hier heel wat bijgebouwd. Maar er is even een probleem waar we mee zitten. Dat is de ringweg, die is al hartstikke vol en die gaat helemaal dichtslippen. Als je hier gaat bouwen en je gaat duizenden woningen erbij zetten, dat gaat allemaal via deze weg daar naartoe. Ja, dat gaat hem dus niet worden. Dan moet je echt wel een nieuwe weg erlangs bouwen. Waarom zouden we niet hier, dit stukje waar Philips zit, waar DPD heeft gezeten en waar de drukkerij zit, waarom zou je dit niet helemaal leegmaken? En dan ook kijken of je Philips hier niet kan verplaatsen. Als je dit wooneenheden gaat maken, en dan bedoel ik echt wooneenheden in de zin van luxe appartementen, dan zou dat al een heleboel schelen. Mensen vlak bij hun werk, dat is ideaal. Je zou ook kunnen denken om hier de heide. Ja, het is wel een natuurgebied, maar als je dat hier opoffert, kan je dat elders compenseren. Dus in die zin, dan zou je hier een heleboel kunnen bouwen. Dan heb je niet die extra druk van woon-werkverkeer hier in Best. En mensen werken en wonen vlak bij hun werk. Dus dat is ideaal om dat zo te hebben. Dan heb je hier al heel veel gedaan. En in Nederland hebben wij verkeerd gebouwd. Ga maar eens kijken in de Vinexwijk. Ga maar eens kijken in Heuveleind en Heijvelden. Wij hebben verkeerd gebouwd. En dat klinkt hartstikke lullig, maar we hebben prachtige gezinswoningen gebouwd met een stukje tuin. En wat doen die mensen met die tuin? Die plempen ze vol met betontegels. Waarom? Geen tijd voor de tuin. Ja, dan moet je anders bouwen. Dan moet je in feite bouwen luxe woningen zonder tuin. Maar dan heb je de groenvoorziening die daarbij zit, die is dan voor iedereen beschikbaar, maar die wordt dan met z'n allen, maar dan door de gemeente, wordt die onderhouden. Dat is natuurlijk ook een mogelijkheid. Dan zit niemand te zeuren over ik heb geen tijd voor de tuin en ik wil geen groene vingers en dergelijke, maar je kan wel luxe wonen. Dus echt luxe appartementen, die zou je hier kunnen bouwen, dan kan je heel veel mensen kwijt. En er zijn ook weinig mensen die dan nog klagen over in feite de tuin waar ze niks mee kunnen. Een tuintje van niks in mijn ogen, maar vol met betontegels. Dan heb je eigenlijk geen tuin. Dan heb je alleen een groot balkon nodig. Dus op die manier zou je hier dus veel appartementen kunnen bouwen. En het hoeft niet allemaal langs de snelweg. Er kan echt wel een stuk tussen. Een natuurstrook er nog steeds tussen. Maar wel heel veel appartementen. Balkon op het zuiden. Ja, prachtig. Dat zijn ook de punten waar dan de buitenlandse medewerkers van ASML natuurlijk hartstikke makkelijk kunnen wonen. Dat verstoort dan de rest van Best veel minder. En ook de wisseling die daar vaker is, kan in die appartementen makkelijker plaatsvinden als dat ze koopwoningen kopen en iedere keer dat dan weer moeten verkopen en dergelijke. Daarbij zou dan misschien ook als je hier flink gaat bouwen, hier de
markt minder verstoord raken. Want we raken nu al verstoord. Er gaan nu al woningen eigenlijk in Best verkocht worden voor 50 tot 75.000 meer dan dat er gevraagd wordt. Ja, dat is werkelijk belachelijk. Maar het gebeurt wel omdat de ASML mensen die kunnen dat betalen. En er is een dringend behoefte aan woningen. We weten dus dat ASML gaat uitbreiden. Gemeente Best zou hier alvast kunnen zeggen van oké, het is nu industrie, gaan we veranderen. Iedereen die weggaat, DPD is al weg, daar gaan we dus niet een nieuwe industrie neerzetten. Daar gaan we dus voor woningen geschikt maken. De drukkerij verplaatst maar naar een andere plek. Misschien Philips zelfs ook naar een andere plek. Want zo goed gaat het niet met Philips. Dus misschien dat het ook voor hun handiger is om te verhuizen. Maar dan heb je hier een heleboel ruimte. Zou dat niet genoeg zijn? De andere kant van de snelweg heb je ook een natuurgebied. Ja, de waarde daarvan kan je je afvragen. Maar ook daar zou je dan voor kunnen zeggen van ga daar ook appartementen bouwen. En dan ook weer met balkons op het zuiden, grote balkons, maar wel heel veel appartementen. Die mensen zitten vlakbij hun werk. Creëer het zodanig dat niet iedereen naar het centrum van Best moet om dus inderdaad gewoon boodschappen te doen. Er kan hier in feite een tweede stad ontstaan. Dit is allemaal gemeente Oorschot, dus dan zal de gemeente, als we dan toch samengaan met Oorschot, dan zou dat mooi kunnen samengaan met Oorschot. Dan kan je daar samen toch wat moois ontwikkelen. Het lijkt mij, gezien de afstand tot het werk gebeuren, lijkt mij de beste plek om te ontwikkelen. Zeker omdat hier in de gemeente Best het gewoon dichtslipt. Dat is het grote probleem waar we tegenaan lopen. We zijn in Aarlen aan het bouwen. We zien nu gewoon die ringweg dichtslippen. Hoeveel kan je daar nog bouwen tot het zover is dat het gewoon iedere dag stilstaat daar? Ja, het is gewoon zonde en dat gaat dan ook veel kosten. Het is in ieder geval duidelijk dat Best enorm gaat veranderen als ASML inderdaad 20.000 arbeidsplaatsen gaat creëren. En daar zullen we dus als gemeente nu op moeten sorteren om op tijd daar wat aan te kunnen doen. En ik wil die discussie wel openen over dus hier gaan bouwen zo dicht mogelijk bij het werk. Ik denk dat dat een goede zaak is. Als je dat niet vindt, prima, maar wat is dan voor jou het alternatief? Waar zou jij dan bouwen? Want al die mensen moeten wel een plek hebben om te wonen. Ik hoor graag in de commentaar op de video waar jij het dan zou zien. Als je zegt van ja, dit is geen goed idee, maar wat dan wel. Dankjewel voor het kijken. Tot de volgende keer. Houdoe!